Wat doe jij hier? Ik heb een veel leuker idee. Geen audiëntie, geen regels, maar ga met mij mee. Nee. Een reis door vertrekken vol magie. Het heet hier niet voor niets het Paleis der Fantasie. On tour? No, obey the rules. Denk aan de regels. Aangetreden, open nu! Het is ongehoord wat er gebeurt met de trap. Wat in? What's happening with the stairs? No, stop. Dat is ook leuk. Dus je weet wel alleen maar thuis zitten. Weet je wat ze hebben? Weet je wat ik er ook niet in heb? Niet geweest. Vieren, dan gaan jullie ooit wachten. Ja. Zijn jullie wat?
ging maar net goed. Vlug, we gaan verder. Stuur zelf de fantasievaarder de goede kant op. U bent daar gloeiend bij. I'm in charge now. Ik stop deze door. Dat u zichzelf nog in de spiegel durft aan te kijken, stelt je ongehoorzamer. Wat is er aan de hand? Trubbels? Oh jee, pardoes. Ik heb iets slims bedacht. We bundelen onze kracht. Druk zoveel als je kan op het knopje hiervoor. Doe goed je best en de toer gaat weer door. Wagen ik, don't you dare. Wacht, ik zal je helpen. Illumina Fantasia! Illumina Fantasia! Stukje fantasie, de bron van alle magie! Was een merkwaardige audiëntie. Alle tovertwinkels! Tot ziens allemaal! Au revoir, goodbye, auf Wiedersehen, adios, adieu. Tot snel!